Wakker worden. Vrije, wakker worden. Goedemorgen. Een beetje kunnen slapen? Ja, een beetje wel. Ja. Wat doen jullie hier? Wij zijn hier voor V van Marcheel. Ja, en wij moeten zoveel kilometer lopen. Ja, we hebben kilometers en activiteiten ontplooid om geld op te halen voor veteranen. En daar zijn we nu nog steeds mee bezig. Maar vandaag is de laatste dag. Hoe oud ben je als ik vragen mag? Ik ben 16. Wat drijft jou om bij Defensie te gaan? Nou ja, vooral voor het helpen van anderen. Ik vind het gewoon een heel mooi beroep. 18. Dat je gewoon veel doet samenwerken en de band die je opbouwt met je vrienden en de mensen om je heen is toch wel heel speciaal. Maar ik hoop vooral ja, om de vrijheid te behouden wat 75 jaar geleden anderen voor hebben gezorgd. Jullie hebben ook gesproken met veteranen. Hè? Doet dat wat met je? Ja, het doet wel wat met me. Ik vind het, ik krijg er wel kippenvel van. Ja, ik vind het wel mooi dat ze toch voor onze vrijheid hebben gevochten en er toch hebben gestaan. Ja, dat ze toch veel dingen mee hebben gemaakt. Wat ik later op zich niet wil meemaken. Dat kan wel gebeuren. Ja, dat kan wel gebeuren. Denk je daar dan over na of is dat iets van, nou dat zie ik dan wel? Ja, dat zie ik dan wel. Hey, hak, rechts, om, voorwaarts, mars, links, 3, 2, 4, links,